schud maar met je bips. Hak en teen en nu met je andere been. Zij en sluit en doe een stap vooruit. Draai nu rond, leg je linkerhand op de grond. Draai nu rond en schud maar met je bips. Dat was best goed voor de eerste keer. Ja, echt wel. Ik weet het is niet makkelijk, dat vond ik ook die eerste keer. Maar het nog een keer proberen, ja, daar komt ie weer. Hak en teen en nu met je andere been. Zij en sluit en doe een stap vooruit. Draai nu rond, leg je linkerhand op de grond. Draai nu rond en schud maar met je bips. Hak en teen en nu met je andere been. Zij en sluit en doe een stap vooruit. Draai nu rond, leg je linkerhand op de grond. Draai nu rond en schud maar met je bips. Zo hé, dat ging fantastisch. YouTube! Zullen we het nog een keertje doen? Oké dan, daar gaat